Hallo daar, wat fijn dat je weer hier bij me bent. Dank je wel dat je de tijd wil nemen om naar mij te luisteren. Want zoals ik in mijn eerdere podcasten en andere verhalen heb verteld, ik heb heel veel te vertellen. Welkom, mijn naam is Vilma Winter-Jo, een prachtige vrouw van 60 jaar met 2 prachtige volwassen kinderen. En ik vertel mijn verhaal niet omdat ik alles achter me wil laten, maar omdat ik merk dat sommige verhalen blijven bewegen. Verhalen die je denkt te hebben afgesloten, of verhalen waarvan je denkt van, ach, dat doet er niet meer toe. Totdat je op een dag merkt van, hé, dat stuk verhaal komt terug in verhalen van je klanten, in verhalen van mensen om je heen, in stukjes gevoelens die weer naar boven komen, dat je dacht van, hé, dat heb ik al mee afgesloten, dat heb ik al bewerkt, maar nee, dat verhaal blijft nog steeds in mij. Het blijft terugkomen in mijn gedachten, in mijn gedrag, in mijn emoties. Ik merk zelf in de keuzes die ik de laatste tijd neem. En soms zelf in de manier hoe ik naar mezelf kijk. Want een verhaal, die blijft bewegen. En vandaag ga ik een deel van dat verhaal vertellen dat ik lange tijd bewust heb weggelaten. In maart 2026 werd ik 60. Ja hoor, 60 jaar. En op mijn 60ste verjaardag heb ik mijn tweede boek gepubliceerd met het titel Ja, ik wil, want later is nu. En wat ik merk is, nadat ik mijn boek heb gepubliceerd, stukjes verhalen van het verleden, verhalen alvorens ik moeder ben geworden, die zijn aan het borrelen. Die verschijnen weer in mijn dromen, in mijn gedachten, in van alles en nog wat, die komen terug. En in mijn boek heb ik die verhalen bewust weggelaten, want ik dacht, ja, zoals ik zei, het doet er niet toe. Maar op het moment dat je ook het thema beleeft en ik leef gewoon mijn verhaal dat blijft bewegen, dan moet ik ook alle delen van mijzelf die naar boven borrelen, die terugkomen, die blijven herhalen, moet ik aandacht aan besteden. Mijn moeder was de allerbeste moeder ooit. Mijn moeder heeft mij alles gegeven die zij had. En wat zij niet had, kon zij mij niet geven. Met de kennis van vandaag kijk ik terug en dan zeg ik ben heel trots op mijn moeder, maar tegelijkertijd zijn er ook dingen die mij heel zwaar hebben beschadigd. En in onze cultuur, in onze Curaçaose cultuur, bespreken we onze moeders niet. We gaan ook niet de mening van onze moeder in twijfel trekken. We gaan ook geen beslissing van onze moeder aan de kant zetten om onze eigen mening of onze eigen keuze na te leven. We volgen wat moeder zegt. We volgen wat mama zegt. En alvorens iemand iets gaat denken of wat dan ook in hun hoofd haalt, wil ik dit duidelijk zeggen. In mijn werk als coach heel ik mensen. Hun verhaal is belangrijk als je het verhaal benadert
en feiten van emoties kan scheiden. En ik zelf als coach ben dat ook aan het doen met mijn eigen leven. Feiten kan je niet veranderen. Je kan alleen iets doen met de emoties over die feiten. En in mijn boek heb ik echt belangrijke delen van mijn verhaal goed uitgeschreven. Ook goed doorleefd. Niemand aangevallen. Niemand eigenlijk verwijten van hey, jij hebt dit gedaan of jij hebt dat gedaan. Nee, ik heb gewoon de inzichten tot me laten komen en vanuit daar mijn leven en alles wat ik wil doen, van daaruit heb ik mijn keuzes genomen. Mijn ervaringen, mijn ontwikkeling, mijn lessen, mijn angsten, mijn twijfels, mijn onzekerheid. Maar ik heb ook iets weggelaten. Heel bewust. Heel bewust heb ik iets weggelaten en ik dacht, dat hoeft er niet in. Dat is niet nodig. Dat doet er niet toe. Maar dat bleef terugkomen. Dat verhaal bleef terugkomen. En we kunnen zien dat sinds kort in de WK hadden wij onze hoogste eer aan onze Mama Wak uitgezongen vanuit volle borst. En dat is ook goed. Echter, willen we helen, moeten wij zowel de goede dingen en de minder goede dingen ook kunnen aankaarten. Want anders blijven die littekens letterlijk als een wond doorgegeven aan de volgende generatie. En wat ik merk met de kennis van vandaag, is dat je geeft geen litteken door, je geeft een wond door, een bloedende wond door. En dat is datgene wat we moeten durven onder ogen te krijgen. En dat heb ik voor mezelf ook gedaan. Nogmaals, ik verwijt niemand, ik val niemand aan, ik vertel mijn verhaal, want vanuit mijn verhaal heb ik zoveel inzichten gekregen, waarbij ik nu meer rust heb kunnen krijgen in mijn leven en dat ik dan vanuit zelfverzekerheid ook stappen durf doen zonder achter mijn rug te moeten blijven kijken. En misschien vertelde ik mezelf dat omdat ik er zelf nog niet helemaal klaar voor was. Misschien was ik toen op het moment dat ik mijn manuscript aan het schrijven was, wilde ik het blijven wegduwen. Maar de kennis van vandaag begin ik te begrijpen dat juist dat weggelaten stuk een bewegende energie in mij is gebleven. Een wond. Het is geen litteken. Het is een wond. Een verhaal dat niet klaar was. Een verhaal dat zich steeds opnieuw liet zien in diverse vormen. Soms, zonder dat ik begreep waar het vandaan komt, ineens verschijnt dat verhaal weer. En misschien is dat precies wat er gebeurt, hè? Met dingen die je niet verwerkt. Je kunt ze uit je verhaal halen, maar je haalt zo daarmee nog niet uit jezelf. In mijn boek heb ik geschreven over de verhouding tussen mijn moeder en mijn vader. Over wat ik als kind zag. Over wat ik voelde. En ook over hoe ik daardoor later in mijn leven allergisch ben geworden voor wat ik noem zwakke mannen. Zwakke mannen. Daar ga ik ook een andere podcast uitgebreid op in mijn point of view. Nogmaals, ik val niemand aan. Ik probeer niks goed te praten. Ik leer voor mezelf de feiten scheiden vanuit de emoties. En ik weet dat dit verhaal een keer bij iemand op de juiste moment wel komt, dat hij niet lang met deze type verhalen
rond blijft lopen. Want ik als vrouw ben gaan herkennen dat jij het leven van je moeder beleeft. In mijn boek heb ik ook geschreven hoe mijn moeder vertelde mij dat hij mij V als kijken, L als leven, ma als moeder, zie leven van moeder. Dus letterlijk zei mijn moeder tegen mij, Vilma, representeer, zie het leven van mijn moeder. Maar ik ben een kind met mijn eigen missie en mijn eigen visie. Ik heb heel lang het leven van mijn moeder proberen te helen. Haar wonden, haar benodigdheden, alles wat zij nodig had, probeerde ik vanuit hoe ik kon voor haar te zijn. Een goed kind te zijn. Maar weet je, soms hoe je jarenlang hebt gereageerd op iets uit je verleden, zonder te begrijpen precies waarom. Maar vandaag gaat het daar niet over. Vandaag gaat het over iets anders. Vandaag gaat het over mijn vertrek. Mijn vertrek naar Nederland. En vooral over wat ik nu begin te begrijpen. Over de reden waarom ik eigenlijk weg wilde. Want als kind probeerde ik de wond van mijn moeder te helen. Dit is misschien wel een van de moeilijkste dingen die ik vandaag kan zeggen. Ik denk dat ik als kind geprobeerd heb de wonden van haar te helen, niet bewust, maar als kind. Ik had niemand anders. Zij was mijn moeder en mijn vader. Mijn moeder was heel lief in de dingen die zij voor jou deed. Maar mijn moeder was niet een vrouw die jou omhelsde. Ik kan me nog herinneren, toen zij was overleden, wilde ik een film gaan maken over haar. En ik merkte dat ik heel weinig foto's kon terugvinden waar zij anderen aan het omhelzen was. Altijd was iemand anders haar aan het omhelzen. Dus het is niet iets dat ik haar aanval, maar het zijn wel lichaamssignalen die ik voor mij als normaal ben gaan zien. Dat het normaal is in een stuk van mijn hardheid, een stuk van mijn keihard doorstaan, aanstaan en wantrouwen ook, komt een deel van datgene wat ik heb gezien. Een kind hoort een kind te zijn. Maar als je kind voelt dat je moeder pijn heeft, dan ga je soms iets doen. Je gaat zorgen, je gaat opletten. Je probeert haar gelukkig te maken. Je probeert spanning weg te nemen. Ik wilde geen probleem voor haar meer betekenen toen ik ging scheiden en ik had nog 2 jonge kinderen. Mijn last moest niet haar last worden. En met name wat ik eigenlijk niet van haar mocht doen of niet van haar mocht zeggen. Problemen die onder het tapijt wordt geschoven en alles gewoon lachen en doen alsof alles gewoon goed is. Dat is niet goed hoor. Dat is echt niet goed. Want je bent gaan geloven, als mama goed is, gaat het mij dan ook goed. Maar ik kon haar niet helen. Zelfs die 3 jaartjes dat ik 2017 tot 2020, dat ik bij haar was en dat ik haar kon verzorgen, probeerde ik haar de allermooiste momenten in haar leven te geven. Ik ging haar verzorgen. Ik ging met haar uiteten. Met haar dingetjes doen dat zij jaren niet in haar eigen huis heeft gedaan. Maar ik kon haar niet helen.
En als volwassen vrouw kon ik en niemand had dat ook voor haar kunnen doen. Want dat was nooit mijn taak. Ik was hier in Nederland vertrokken, maar mijn gedachten en mijn gevoelens waren op Curaçao. Toen ik naar Curaçao ging in 2017, wilde ik een soort dagvoorziening voor kwetsbare vrouwen opzetten, maar dat ging me helemaal fout. Dat ging totaal fout, want de energie en de intentie die ten grondslag was niet daarvoor bestemd. En vandaag kan ik daar terug naar kijken. Wat een reis. Mijn moeder had haar eigen wonden te helen. En ik heb daar lang over gedaan om dat te begrijpen. Want als kind denk je soms dat liefde betekent dat je iemand moet redden en vooral je moeder. Maar liefde betekent niet dat je jezelf moet verliezen om een ander te redden. Zelf als dat je moeder is. Mijn moeder is nu inmiddels over 5 jaar overleden. En het bijzondere is dat het getal 5 de laatste tijd steeds opnieuw in mijn leven lijkt op te duiken. Misschien is het toeval, misschien betekent het totaal niets, maar voor mij voelt het als een soort marker. Een moment waarop iets opnieuw onder mijn aandacht komt. 5 jaar na haar overlijden, ik heb al haar foto's die ik overal in het huis had hier, had ik gewoon weggedaan. Want ik voelde alsof ik bekeken werd. Wellicht is het mijn geweten. Wellicht is het een geest die nog in mij zit. Een stuk energie die in mij zit. Die mij nog steeds aan de programmering dat ik haar had moeten helen naar boven komt. Dus dat verhaal moet ik voor mezelf een beweging laten doorvoeren door me heen, dat het naar mijn moeder terug kan gaan. Ik geef mijn moeder terug haar ziel, haar geest. De manier hoe ik Vilma heet, is nu Vilmax geworden. Want ik heb door mijn vertrek van Curaçao naar Nederland het maximaal van mij kunnen ontdekken. Niet omdat ik het heb gezocht, maar mijn verblijf op Curaçao was gewoon zo benauwd geworden dat alles wat ik deed moest gelijk groot, moest gelijk goed. En je redt het, hè, lieve luisteraar, dan gaat het fout. En nu zie ik dat. En misschien moest ik eerst 60 worden, eerst mijn boek schrijven, eerst vertellen wat ik al wel durfde te vertellen, om vervolgens te ontdekken, er ontbreekt nog een belangrijke hoofdstuk. Een hoofdstuk dat ik zelf had weggelaten. En deze hoofdstuk kan niet in woorden worden geschreven. Het moet echt uitgesproken worden. Wat ik nu op dit moment doe. Want dat is de vraag die ik mezelf vandaag stel. Waarom ben ik eigenlijk naar Nederland vertrokken? Ik heb natuurlijk jarenlang een antwoord gehad. Ik heb een geweldige man ontmoet. Mijn man, waarmee ik nu meer dan 23 jaar mee ben getrouwd. De beste vader voor mijn kinderen. Maar is dat het hele antwoord?
Of is dat het antwoord dat ik mezelf kon vertellen? Want soms vertellen we een logisch verhaal over een beslissing, terwijl de werkelijke reden veel dieper zit. Mijn vertrek was niet zomaar. Ik ga naar Nederland. Nee. Er zat iets onder. Een gevoel, een druk, een benauwdheid, een soort innerlijk weten dat ik weg moest. En weet je wat erg is? Nu dat ik terugdenk, er waren bepaalde gesprekken binnen de familie, wanneer ik aangeef van ja, dat ik wegga of zo, dat je dan heel sumier zeggen ze van, wow, wat is er allemaal van die film overgebleven, hè? Auw. Wellicht weten ze niet dat ze pijn hebben gedaan, maar oh, dat is zo pijnlijk. En misschien het moment dat het is gezegd was niet zo pijnlijk, maar het herhaaldelijk terugdenken hoe en bepaalde uitspraken die naar mij toe werden gezegd, de herhalingen en elke keer de afstand, hoe je dan die pijn bent gaan voelen. En op het moment dat ik het vliegtuig instapte, leek wel alsof ik mijn gevoelsknop heb omgezet. Ik heb mijn gevoelsknop gewoon omgezet en het was focus, doorgaan, doorzetten, want ik heb 2 kleine kinderen naast mij, die hebben mij nodig. En wat ik vandaag steeds meer begin te begrijpen, is dat ik misschien niet alleen van Curaçao ben vertrokken. Ik ben vertrokken van een systeem. Ik ben vertrokken uit vanuit een omgeving waarin ik mezelf niet meer kon herkennen. Ik ging dingen doen om geluk te voelen, om leuk gevonden te worden, om geliefd te zijn. Maar authentiek was ik niet. Nu ben ik authentiek. Dus als mensen nu tegen mij zeggen van Vilma, je bent arrogant, prima, doe dat vooral. Maar ik voel me zo in mijn kracht dat ik ben niks aan het doen om een ander tegemoet te komen. Ik had echt nooit gedacht dat ik zo lang weg zou blijven. Want hoe dan ook, ik heb leuke zusjes. Al kunnen we gewoon ruzie tussen zusjes hebben, ja, zijn mijn zusjes. Maar ik wilde gewoon daar niet meer zijn. Dat was niet meer mijn thuis. Hoewel ik graag met hun wil zijn, liefdevol, dat ik geliefd word, dat ik aandacht krijg, dat men echt aangeeft van, oh wauw, wat goed dat je dit hebt gedaan, wat goed dat je dat hebt gedaan. Nee, dat kreeg ik ook niet meer. Ik voelde alsof ik als het ware een vijand ben geworden in mijn eigen kring. Dat was niet meer mijn thuis. Dat was niet meer mijn basis. Dat was mijn geschiedenis. Dat was mijn verleden. Maar toen ik vertrok, dacht ik niet van, ik ga voorgoed weg. Ik dacht eerder, ik kom op adem en ik kom terug. Waarheen? Ik kon naar Nederland of Amerika gaan, maar ik heb gekozen voor Nederland. Hoe lang? Dat wist ik niet. Wat daarna? Geen idee. Maar ik had
iets wat misschien belangrijker was dan een plan. Dat was lef. En als master NLP'er analyseer ik woorden. Lef komt uit de stam van leven. Ik wilde leven. Dus die lef kwam als een geest door mijn lijf heen. En alles wat ik heb gedaan om mijn carrière, om mijn hoofd boven water te houden, mijn kinderen te voorzien van een veilige, vertrouwde omgeving, was door lef. En als ik vandaag over nadenk, echt hoor, vraag ik mij echt af, waar haalde ik die lef vandaan? Waar kwam die durf vandaan? Hoe kon ik als vrouw met kinderen besluiten om mijn vertrouwde omgeving achter mij te laten? Hoe kon ik zeggen, ik blijf niet? En nog erger, niemand die tegen mij zei van, och, Vilma, niet gaan, we gaan jou missen. Blijf bij ons. Nee, integendeel. Het leek alsof iedereen blij was. Ga maar zeker weg. Ga. Dat doet pijn. Dat doet pijn. Misschien was het juist dat ik niet kon blijven. Misschien was vertrekken uiteindelijk minder eng dan blijven. Ja. Als je feiten van emoties scheidt, dan kan je gewoon de feiten zien zoals ze zijn. Want als je vanuit emoties naar die feiten gaat kijken, dan ga je vanuit verlangen die feiten willen veranderen. Maar dat kan niet. En dit brengt me zoveel rust. Of beter gezegd, het gebrek aan hun reactie geeft mij nu zoveel rust. Ik voelde niet de emotie die ik misschien had verwacht. Geen groot verdriet. Geen nee, niet gaan. Waarom? Blijf. Zoals altijd alles werd voor elkaar gezorgd. Blijf. Het voelde bijna, herinner, dit is geen verwijt. Dit zijn puur feiten. Feiten die ik jarenlang heb onderdrukt, die mij in mijn leven hebben gewoon mijn eigen kansen gesaboteerd. Want ik ging nog harder mijn best doen. Ik ging nog harder van alles en nog wat doen om op Curaçao gelukkig te houden. Ja, dat is het. Alsof er ergens echt onder de oppervlakte een gevoel zat van fijn, ze gaat. En ik kan je niet uitleggen wat dat met een mens kan doen. Wat ik jou nu wel kan uitleggen, dat ik nu mijn verhaal, die heeft bewogen met mij tot vandaag, mij nu de kans geeft om mezelf als vrouw te helen. Mezelf als moeder te helen. Mezelf als coach kwetsbaar op te stellen dat ik integere energie heb in mij om andere vrouwen te kunnen helpen. Ja, dat is het. En geloof me, en ik blijf het nogmaals herhalen, dit is geen verwijt aan niemand. Dit is een hele van mij als vrouw. Door deze podcast geef ik de ziel van mijn moeder terug. Ik pak mijn plek als kind terug in mijn volwassen lichaam om de jaren die komen
Dat ik vanuit mijn authenticiteit, vanuit mijn puurheid en mijn pure integerheid meerdere vrouwen kan helpen zichzelf te helen. Ik was geen makkelijk mens, ik weet het. Ik was alleen maar aan het vechten om voor de ander beter te worden, om geliefd te worden. Dat moet niet zijn. En dat stop ik te doen. Dat stop ik. Ik stop echt. Ik daal in de mooie Vilma die Vilmax is geworden. Ik hoef niet harder te praten. Ik hoef niet te schreeuwen. Ik hoef niet te vechten. Ik kijk daar vandaag eerlijk naar. Ik ga mezelf niet vrijpleiten. Nee, ik ga mezelf niet vrijpleiten. Ik was niet altijd makkelijk, maar ik ben nu wel makkelijk door de pijn als passie te kijken om mijn intelligentie in te zetten in mijn werk als coach. Want meerdere vrouwen hebben mij nodig. Veel meer dat ik toen kon benoemen. En ik wil het niet meer verdragen. Echt. Ik wil het niet meer verdragen. Ik ga niet meer incasseren. Ik ga niet meer vechten om geliefd te worden in de familie. Dit is mijn leven. Wie mij kan accepteren zoals ik ben, ben ik liefdevol met alle liefde voor hun. En wie dat niet wil, is ook goed. Geen spijt, geen schaamte, geen schuld. Puur gevoel, zoals mijn moeder ons heeft opgevoed, maar nu niet meer geprogrammeerd. Op het moment dat mijn huwelijk was gestrand met mijn 2 jonge kinderen, wist ik wil verantwoordelijk zijn voor mijn eigen leven. Ik moet ook verantwoordelijk zijn voor mijn daden, voor alles wat ik doe en niet kan doen. En ik kan me nog als gisteren herinneren toen ik naar mijn moeder ging en tegen haar vertelde, ik ga naar Nederland. Hoe ze letterlijk tegen mij zei, hè? Dan ga je maar, hè? Jij doet toch altijd wat jij wil? Auw. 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 Maar ze heeft gedaan wat zij kon doen. Ze heeft me gegeven wat ze had om te geven. Ik ben haar heel dankbaar. En op het moment dat ik alles aan het organiseren was, huis moest verkopen en alles wat ik had, om 4 koffers te gaan voorbereiden voor mijn vertrek. Ja, 4 koffers. Want per koffer 20 kilo. In al mijn mooie spullen die ik had, moest ik loslaten. En dat had ik toen losgelaten om de belangrijkste dingen die ik kon meenemen in die 4 koffers in te pakken. En de allerzwaarste pijn was in mijn hart. Dat ik vertrok met 80 kilo aan spullen die ik nog kon meenemen. Met 2 kleine kinderen. Vertrek naar Nederland. En die 4 koffers en mijn pijnlijk verhaal hebben mij nu bewezen dat ik toen begon aan mijn innerlijke reis. Aan de reis van de authentieke Vilma. En daar ben ik iedereen dankbaar voor. En in de volgende podcast
ga ik die 4 koffers helemaal uitschrijven en zoals ik het eigenlijk heb verwerkt, ga ik dat ook met jullie delen. Want wat heb ik zoveel inzichten, kennis en wijsheid daaruit gehaald. Het moest zo zijn. Ik moest helen. Datgene wat mijn moeder aan mij heeft overgedragen, wat ik al die jaren heb gedragen van mijn moeder, geef ik haar stuk terug. Haar ziel mag rusten. Dankjewel, mama. En ik ga nu verder met mijn eigen leven. Lieve luisteraar, wat een verhaal, hè? Maar ja, dat is mijn verhaal in beweging. En in de volgende podcast ga ik jullie meenemen in die 4 koffers. Ik ga die 4 koffers uitpakken, die inzichten ook met jullie delen, want ik weet zeker dat ook jij heel veel van kan leren. Dank voor het luisteren en tot de volgende keer. En vergeet niet, hè, om te subscriben, hè. Dankjewel. Doei doei.